Alleen essentiële winkels mogen open, maar wat is een essentiële winkel? Het is dinsdag 15 december. Dit is Zeeland Nu. Creatieve winkeliers zoeken mogelijkheden. Nog geen aanhoudingen na rellen. Een justitiecomplex wordt een groenpark. Goedenavond, een harde lockdown en dus bijna alles dicht. Alleen de essentiële winkels zoals bakkers, apotheken en supermarkten mochten open blijven, was de boodschap van premier Rutte. Maar het beeld was vandaag in Zeeland toch net even anders, want wat is een essentiële winkel? Er waren creatieve ondernemers die vandaag van die verwarring gebruik maakten. Zoals deze parfumeriewinkel in Zierikzee. We waren vanmorgen druk bezig om een afhaalpunt te maken, zodat klanten toch al hun mooie kerstcadeaus voor onder de boom kunnen reserveren en dit toch kunnen afhalen. Maar die creatieve oplossing wordt niet getolereerd. Net kregen we al bericht van de handhaving dat wij alleen de producten mogen bezorgen, dus dat we geen afhaalpunt mogen zijn. Om de hoek is de HEMA wel open. Het is natuurlijk ook een kledingzaak zo gezegd en ook belag en brood verkopen ze daar wel, maar dat heel die HEMA open is, dat had ik niet verwacht, nee. Ik had al even op internet gekeken en ik dacht, de HEMA is volgens mij open. Want ik had foto's besteld, dus ik ben er erg blij mee. Wat voor verbazing zorgt, is dat slijterijen de deuren geopend mogen houden. Zij vallen onder de essentiële winkels. Ja, dat voor sommige mensen misschien wel, voor mij niet. Maar het is wel handig dat ik nu alsnog een cadeautje kan kopen, ja. Er is een motie aangenomen op 28 oktober waarin staat dat naast de supermarkten ook slagerijen, slijterijen, groentewinkels gewoon open mogen zijn, kaasboeren. Dus ja, wij mogen open zijn. Dat geldt dus niet voor de Zierikzeese winkel. Die ondernemer ziet de kerstomzet in rook opgaan. Buikpijngevoel, ja zeker. Zeker met de drukste periode om dan dicht te moeten zijn. Die kwam al hard genoeg aan. Verslaggever Remy op en neer staat op woonboulevard Mortieren in Middelburg. Remy, je staat midden op het parkeerterrein. Normaal staat het er alle dagen vol. Hoe is dat nu? Ja, je ziet het waarschijnlijk achter me. Een paar auto's. Aan de andere kant van het parkeerterrein staan er ook nog een paar. Er kunnen bijvoorbeeld kerstbomen afgehaald worden. Er komen mondjesmaat mensen voorbij. Maar grotendeels is het hier inderdaad uitgestorven. Ja, de essentiële winkels mogen dus open blijven. Maar er waren vandaag ook berichten over nootjeszaken, chocoladezaken die open gingen. Is nu precies duidelijk wat essentiële winkels zijn? Je moet dan vooral denken aan supermarkten en zaken die levensmiddelen verkopen. En ja, daar vallen allerlei zaken onder. Dus zaken die dierenvoeding verkopen en ook slijterijen. En die slijterijen die zijn wel een punt van discussie. Want het zou best wel eens kunnen zijn dat de regels voor hen de komende periode nog gaan veranderen. Dat zou zomaar kunnen. Ja, dat hangt ervan af. Een aantal vinden dat noodzakelijk. En dan zeggen we ook nog, de kerstdagen komen eraan. Je hebt ook nog weer het punt dat andere zaken mogelijk ook drank verkopen en dergelijke. Het is ook dat bij bloemenzaken is bijvoorbeeld gezegd, buiten die mogen nog tot Kerstmis. Geef daar een aantal dagen tijd voor. Alcohol is niet per se noodzakelijk, maar als je dat per se wil hebben, kun je dat kopen op voorraad. Dat hoef je niet een dag van tevoren te kopen. Dus het kan zijn dat die regels inderdaad nog wat verscherpen. Voor de duidelijkheid, de lockdown is in ieder geval wel duidelijk voor scholen, hè Remy? Want die moeten vanaf morgen echt allemaal dicht. Want plotseling was blijkbaar vandaag dan toch de laatste schooldag. Ja, dat klopt. En voor veel scholen kwam dat ook als een verrassing, hoor. Ze hadden nog best wel wat plannen natuurlijk, de laatste paar dagen voor de kerstvakantie. Er moesten nog toetsen gedaan worden. Sommige scholen haalden die vandaag in. Maar ook de kerstviering. En bij sommige scholen moest die dan opeens in allerijl worden georganiseerd. Ik zou zelf wel een ster willen zijn. Op veel scholen was het vandaag een bijzondere dag. Ze gaan vanaf morgen dicht en dus was het opeens de laatste dag voor de vakantie. Zoals hier op een school in Kloetingen. Vanmorgen hebben we optredens die we eigenlijk al 2 weken, sinds Sinterklaas weg is aan het oefenen zijn, hebben we opgenomen. Met filmpjes. Daarnaast hebben wij kerstkaarten gemaakt, waarvan 1 mee naar huis gaat. En de andere hebben we of hier in de buurt uitgedeeld of zijn meegegaan met ouders die in de zorg werken. En vandaag zijn we bezig met onze kerstlunch. Voorlopig krijgen de kinderen, buitenom de vakantie, thuisonderwijs. De leraren kijken alweer uit naar het moment dat iedereen weer naar school mag komen. Je hebt het vak gekozen om fysiek met kinderen te werken. En dan thuisonderwijs maar het liefst gewoon hier op school.
Nou, ik vind school altijd wel leuk en ik mis mijn vriendjes en vriendinnetjes dan. Dan ga ik ook wel mijn vriendjes missen. Ik vind het gewoon leuk om op school te zijn en om met mijn vrienden te spelen. Remy, ja, de scholen moeten dus weer overschakelen op online onderwijs. In ieder geval tot dinsdag 19 januari, hè? Ja, dat klopt. En ze hebben er natuurlijk ervaring mee. Hè? Veel scholen hebben het vanaf maart ook al een periode gedaan. Veel scholen hebben ook besloten om na de kerstvakantie, dus begin januari, met het online onderwijs te gaan beginnen. Maar het betekent wel dat het weer een grote uitdaging wordt voor zowel de leerlingen als de leraren de komende tijd. Remy Oppeneer, dankjewel. Er zijn nog geen aanhoudingen verricht voor de rellen gisteravond bij het gemeentehuis in Vlissingen. Jongeren vernielden daar een van de toegangsdeuren van het stadhuis en staken zwaar vuurwerk af. Op social media staan verschillende filmpjes van de vernielingen. En inwoners van Vlissingen is gevraagd eigen beelden van de rellen in te sturen om zo te helpen bij het onderzoek van de politie. Die roept jongeren op zichzelf alvast te melden op het politiebureau. Buurtbewoners willen niet voor de camera reageren, omdat ze bang zijn dat de volgende keer misschien wel een steen door hun vooruit gaat. Wat in ieder geval wel duidelijk is, dat ze staan te kijken van het late optreden van de politie, omdat de groep al ruim een uur bezig was hier bij het stadhuis. Ook zijn ze bang dat er zo de komende dagen richting Oud en Nieuw het nog wel eens een keer uit de hand gaat lopen. Burgemeester Van der Tillaar zegt dat hij geen aanwijzing heeft dat het vanavond of komende dagen weer onrustig zou kunnen worden. Opnieuw is een lid van de Zeeuwse Statenfractie van Forum voor Democratie opgestapt. Eelco van Hoeken uit Hulst, hier op eerdere beelden, wil niet verder onder Thierry Baudet en begint voor zichzelf. Hij gaat zich mogelijk aansluiten bij een andere fractie in de Staten, maar dan niet bij Pro-Zeeland, waar 2 andere voormalige Forumleden zitten. Van de oorspronkelijke 5 leden van de fractie van Forum zijn nu alleen fractievoorzitter Fred Walravens en Martin Bos nog over. Ze zeggen in een verklaring Thierry Baudet volop te steunen. Het was een vrolijke ochtend bij de Sprinker in Goes. De leerlingen van de school voor speciaal onderwijs overhandigden tekeningen voor het zorgpersoneel van ziekenhuis ADRZ, waarna ze zelf werden verrast met nieuw speelgoed. Deze. Die hebben jullie ook gehad, een voetbaldoel. Gaat er flink gebruik van gemaakt worden, denk je? Ik denk het wel. Ja? Ja. En de voetbalgoals waren niet het enige cadeau. Ook kregen ze rugbyballen, voetballen en stapstenen van de Rotary Club. Zodat ze ook in deze tijd kunnen blijven spelen. Justin de Kaart uit 's Heerenhoek wil graag bloeddonor worden, maar werd als homoseksueel geweigerd. Homoseksuele mannen mogen alleen bloed geven als ze 4 maanden geen seks hebben gehad. Ook niet als ze een vaste partner hebben. Discriminatie, vindt Justin. Ik heb gewoon een vaste relatie, dus ik heb zoiets van, dat moet eigenlijk anders, vind ik. Justin de Kaart heeft al 11 jaar een vaste partner. Hij is homoseksueel en wil graag bloeddonor worden. Maar dat mag alleen onder bepaalde voorwaarden. 4 maanden geen seks met zijn vaste mannelijke partner. Ik ben het daar gewoon echt totaal niet mee eens. En ik heb zoiets van, dat moet gewoon veranderen. Er is een heel groot verschil tussen verschillende seksuele contacten of een vaste partner hebben. Je hebt net zoveel kans om een ziekte op te lopen als een hetero die ook gewoon een normale relatie heeft. En dat vindt de bloedbank nu juist niet. Zij zeggen dat homoseksuele donoren een flink grotere kans hebben besmet te zijn met bijvoorbeeld HIV of hepatitis, los van het feit of ze een vaste partner hebben. Ze doen net alsof dat het een misdrijf is om een vaste partner als man te hebben. Maar dat is helemaal niet zo. Maar het voelt wel zo. De VVD, D66 en GroenLinks hebben aan de minister ook gevraagd de regels te veranderen voor homoseksuelen met een vaste partner. Dat vind ik fijn, maar dan is het wel bespreekbaar. En ik heb zoiets van, dat is ook hard nodig. Die regels zijn de afgelopen jaren sowieso al versoepeld. Eerst mocht een homoseksueel helemaal geen bloed geven. In oktober 2015 werd de regel versoepeld tot 1 jaar geen seks hebben met een man. En sinds juli vorig jaar is dat verkort tot 4 maanden. Ik ben ook naar het discriminatiebureau Zeeland geweest. Die hebben dat allemaal nagezocht en
omdat het zo kort geleden is dat ze daar eigenlijk iets mee gedaan hebben, gaven ze me weinig kans dat er iets zou veranderen. Dit is toch niet normaal? Ik heb zoiets van, ik doe niks verkeerd, dus waarom zou ik geen bloed mogen geven? Ondernemers en inwoners van Rittem zijn gisteravond geïnformeerd over de exacte locatie van het justitieel complex Vlissingen. Ook werd hen verteld wat er met de rest van het grote terrein gaat gebeuren. En dat gebeurde allemaal tijdens een digitale bijeenkomst. Hier moet het justitieel complex komen te liggen, aan de noordzijde van de Havenweg. De gevangenis wordt gebouwd op een oppervlakte van 12,5 hectare, vergelijkbaar met 25 voetbalvelden. Omgeven door een 5 meter hoge muur, water en groen. De gevangenis krijgt 2 ontsluitingswegen, de Oostelijke Bermweg en de Vizodeweg. In de hele gevangenis is plaats voor 222 gedetineerden. In het extra beveiligde deel, de EBI, kunnen 30 gedetineerden geplaatst worden. De gevangenis biedt werk aan ongeveer 500 mensen, voornamelijk beveiligers en bewaarders. Ja, gedeputeerde Dick van der Velde is bij ons in de studio. Want ja, dit justitieel complex maakt onderdeel uit van de compensatie voor de marinierskazerne. Dat zit bij u in de portefeuille. U zei, luister, dit gaat nog maar om een voorstel, hè? Ja, precies. Het is nog allemaal niet definitief. Het is een voorstel van het Rijk. Overigens mijn compliment aan het Rijk. Want er zit heel veel energie op dit onderdeel van wind in de zeilen. En de presentatie die gisteren gehouden werd, was redelijk compleet. Ja, wind in de zeilen is het hele compensatiepakket. Zo wordt het genoemd, het plan. Hoe is dat ontvangen? Want ja, ondernemers die zien het wel zitten, maar inwoners die zijn wat huiverig, hè? Nou, er kwamen wat kritische geluiden van inwoners. En dan vooral waarover het ging om de locatie, zo dicht bij het dorp, enerzijds. En anderzijds waren er wat kritische geluiden over de leefbaarheid in algemene zin van het dorp Rittem. Waarof ik wethouder Vader van heb horen zeggen dat het college van Vlissingen daar oog voor heeft. Dus ik ga ervan uit dat daar nog een keer vanuit Vlissingen energie op komt. Maar sommige inwoners voelen zich dus blijkbaar toch onveilig. Hè, dat die EBI, dat hele complex, zo dicht bij het dorp komt. Hoe veilig is het complex? Daar kan ik me best wat bij voorstellen. Aan de andere kant, wij hebben de afgelopen maanden zijn we op verschillende manieren door justitie uitgenodigd om overal te gaan kijken. In Vught, in de bunker, maar ook in de rechtbank hier en bij de gevangenis. Die mensen ademen ongeveer veiligheid uit. In Vught is er nog niemand ontsnapt. Dus ik denk dat het bij die veiligheid wel goed zit. Laten we nog eens even kijken naar die tekening. Die mooie groene tekening zou je bijna zeggen. Dan zie je dat maar 1/5 van het complex, die witte gebouwen daar, dat is dat hele complex dan. Wat gaat er nou met de rest gebeuren? Ja, dat hele complex wat u daar ziet is ongeveer 12 hectare. En er wordt rekening gehouden met aan de westkant ongeveer een uitbreiding waar je de helikopter ziet. Van 4 hectare, ja, daar ongeveer. Precies, en de rest van het gebied wordt nu op voorstel van de Rijksbouwmeesters ingericht als landgoed. Maar dus ruimte voor uitbreiding. Wat voor een uitbreiding? Ja, dat is natuurlijk nog niet bekend. Dat weten ze waarschijnlijk zelf ook niet. Maar het zal natuurlijk allerlei faciliteiten zijn die horen bij een dergelijke instelling. Maar een grotere EBI-gevangenis op termijn? Geen idee. Geen idee. Nee. Maar goed, ruimte voor uitbreiding. Precies, dus dat is zeker interessant. Gedeputeerde Dick van der Velde, dank u wel. Graag gedaan. Aan de kustgebieden in Zeeland was het droog. Wat meer landinwaarts richting Brabant was het weer wat regenachtiger. Maar met 10 à 11 graden is het alles bij elkaar toch best zacht voor de tijd van het jaar. Morgen wordt een droge dag, daarna een beetje wisselend. Maar de temperaturen blijven mild. En zometeen in onze serie Weg van Water een blik achter de schermen bij Waterschap Scheldestromen. Het is eigenlijk een soort sleetje, hè? Ja. Kan ik niet een stukje meerijden? Tuurlijk, klim er maar op. Zo. Ja, rij Koos! Dag Linda! En tot zover deze Zeeland Nu. Blijf van het laatste Zeeuwse nieuws op de hoogte via onze app en onze site. En ik wens u nog een fijne dinsdagavond.